Ik vond het voorstel op zich wel een goeie. Het vrije veld is er weer een beetje in kleur. En samen wat met wat. Ja, nou ja, voor u is het zo ziek is dat hij in feite een klap in het gezicht natuurlijk. Wij zijn man van het vrije veld. En de combinatie van zieking en bescherming, dat is het grootste woord. En ja, dit is eigenlijk een beetje surrogaatkoffie. Maar ja, mensen en vooral de jeugd, daar gaat het mij om. Die kunnen wel even niet veel in om dan een eerste altijd te vinden. Het is jammer, want het vrije veld en gewoon een normale huisziek is het allermooiste. Maar ja, je maakt het al wat. En dat eerste aai er nog net met dat op, maar het alleen maar bescherming is. Wat doe je dan? Nou, dat is moeilijk, hè? Want we horen van die vogels en we proberen het altijd te beschermen. Maar het huiszieke je er wel bij om het te beschermen. Hè? Het is net, dat is een wederdienst eigenlijk. Het ijszieken, dat kennen is voorbij. Ja, je mag dat net zeggen, maar als je diep in je hart zeuren, denk ik dat dat voorbij is.